Ik ben begonnen met graffiti en street art als ik ongeveer 12 jaar was, voor de eerste keer. En dan heb ik eigenlijk een muurschildering gemaakt in een workshop. En nadien ben ik begonnen om zelf mij beter te maken en extra skills te leren voor street art. Ik maak heel graag dingen op doek, maar een muur is zeer groot. Je kan heel veel detail aanbrengen en heel veel mensen zien het. Dus daarom is dat gewoon heel fijn om dat te doen. Muren zijn ook verschillend qua structuur, dus het is ook altijd een uitdaging. Werk maken duurt vaak heel lang. Dus de voldoening na zo'n lange periode werk maken is altijd zeer groot. Ik ben zeer blij als mensen foto's delen op social media of als ze eigenlijk positieve reacties geven op mijn werk.